Ekran! Laat ons te branen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom hier in Ekran. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag ten tweede maal Bill Kela. Vijfmaal het programma reden we van waar hij in Canada geboren is en was het opgewassen en waar ze als familie dan hier naar Bolivia trekken. So Bill, mij beweegt in je zeggen, wel ook werkelijk door een catechismus, door de kracht wat hij is en waar hij die beweegt. Dat je niet het leven ontvangen kunt, wo jenkt die leven dan wieder in de eieren en zo wieder? Ik wil een paar jaar ver bij ons bevrienden, waar ik een geschichte een klein beetje opbrengen. Ik bevriend me in de drieërsfamilie in Martha. En we waren groot zum Anfang, als we ons kennenlernen. We waren nog niet zeer lang opgegaan, we kennen ons al, een beetje kennen we ons al. En dan een Samarius werk zij op met de familie top. En we ervoor weer aan een tractor-accident en eigenlijk te dood gekomen. En zij weer het oudste maal wat er dan nog thuis weer. En met een familie zijn we nog jaren 13 in huis. En met een mama wat ze niet wist. Wat zij diep en terug ben weer. En zo mijn vrouw Martha, die weer dan het eerste in huis met 14 personen met 13 kinderen. En zo zijn we wordt dat opgelegd, dat eten merken, dat ganze huishoud. Het eten, de kleider waschen, dat ganze huishoud heraan van 17 jaar zeer, zeer jong. En zo we hadden en ik stond bezien en beobacht dat. Ik kon er weinig te doen, maar ik beobacht dat. Ik kon dat zijn wat zij daar kon deden. En ik proef met te veel, niet dat ik werkelijk kon. Maar dit weer wat van onze jaren wat ons wordt zij op een proef gezet. Wie spazierde dan al? We spazierden dan al, ja. En dan een jaar en een half voor het 2 jaar later bevriend we ons. En trokken hier naar QPC, hier dichtbij. En we vangen er ganz van aan. We waren zeer arm, we hadden een klein beetje land op, we hadden een spekker waar we konden wonen. En aber aan de ei ging dat werkelijk schijn. Mijn mompje, die had ook van Canada naar Bolivia getrokken, maar die had zich door een schoolleraar en een school had hij dat evangelium gehoord en had zich als een natemjaal had zij zich bekeerd. En dan, wanneer we eerst ons taufen leiden, dan zijn we zich fresh op als een gläubige persoon en ik bekeerde me. En zo we gingen aan een bekeerden toestand aan de eigen aan, aber dat we, ik vergelijk dat met een woestijn, dat we geestelijk, dat we zo dreig, dat er een kein dat we kein gras, dat je niet te wassen, dat we nog niet wo we ons kunnen geestelijk opbouwen, dat ons, niet dat we ons geloven verloren, maar dat je nog niet gehad, dat geeft nog. En aber aantal jaren later, dan weer mijn schwiemotter, ik had een zeer goede schwiemotter, ik leid mijn schwiemotter zeer. En die kwam ook in een uitleg aan. Mijn schwiemam en mijn schweers, een 13 jaar al zeer stroom, zeer gelinde, zeer fijne, gelijk zeer. Die kwam allebei in een 4 kwam die aan. Dat weer daar een gastank. Dat weer een gastank, ja. Die waren nog aantal weken nog am hospital bij de sterven. En dan waren er nog in huis, er waren nog 17 jaar wat er ganz ohne eltern in huis waren. En dat wie gingen daar een zeer zware tijd daar. Martha nog zwaarder als ik. Aber nicht nur bloß dort, dann würde noch ein Jahr later noch wie ein Baby gestorben. Und so wie begraven bloß Menschen, like, jedes Mal, wenn wir im Hospital kamen, dem drüben wieder Rüten begraven nehmen. Und das, wo wir uns fühlen, und wir hatten keine geistliche Unterstützung. Wenn es ans Baby starb, für Martha und ich, das wäre der diebste Toll, was wir jemals sind durchgegangen. Und wir trüden, aber wir wären nicht geistlich genug gebüht. Ich wüsste nicht, wo ich reisen soll. Sie wüssten nicht, wo sie mich reisen soll. Wir wären uns gut. Dat wir uns gut, dass wir uns da wären, oder irgendwo, wir haben eine gute Ei, wo wir wüssten nicht einem anderen verstehen. Wir trüden Bad allein. Oder wir trüden taub allein, soll ich vielleicht lieber sagen. Ich weiß, ich war noch vielleicht noch wieder was von reden. Aber das ist eine Zeit, wo wir
wat Gott braucht, um uns an den nächsten Stap. Wenn ich nu terugdenken doe, nu kan ik dat zijn, dat Gott wil ons als een pastorlied brengen. En hij wist dat ook, wanneer hij ons wieder gaan laten, is mijn karakter weer, dat wordt niet schaffen. Ik weet niet, hoe die schriftstellen nu als karakter is, maar en een van de evangelium, daar redt dat van dat Jezus en zijn jünger, de jünger naar een stad, en die wordt niet opgenomen. En Johannes en Jakobus, die waren dan voor zijn Meinung, die checkten met de wist die Geschichte van Elia. En zo die zeiden, bis Jezus in Lotte 4 aufkommen, dan willen we die maar doodmaken. Dat is wat zijn Einstellung weer. En aber, wenn du 1. Johannes, 2. Johannes en 3. Johannes lezen hebt, daar is niks van gebleven. Das ist bloß nach Leibe übergeblieben. Dat is bloß Leibe gebleven. Mijn wens voor mij, dat wanneer ik eens oud zie, dat ik was het 1. Johannes. Ja, niet als dat evangelium. We bloß 4. Maar ik weer zo'n persoon. En ik weet dat ik weer. En Jezus, God, die wil ons brukken als een pastorlied, maar hij moest ons transformen tot dat. En ik weet niet, er zijn veel meer mensen, ik zie meer wat leren. En zo'n dingen, ik leer het niet meer zo leicht. En hij heeft mij moest durch wat zeer zware tijden durchgaan, omdat ik deze dingen kon doen. En zo wens wens we dan naar Canada trokken, aan 1991 trokken we naar Canada. We dat kolonieleven, dat we dreig, dat we dood, we waren al 13 jaar, we ondereen geestliche zaken. En de wüste gewoond. En ons hongert en ons dorst zo zeer, we moesten wat doen. En zo we trokken schließlich uit de kolonie uit. En trokken naar Canada. En dat deed door nog een paar jaar, dat we ons boom kon aanwarten laten. We waren voor de Creek naar de Bartelsche kerk. En daar vangen we nog wat we leren. Du fang je op einmal eine geistliche Lehre oder eine Unterstützung im Glauben. Daar vangen we een geestelijke ondersteuning en daar vangen we een stad waar we walsen kunnen. En wils mijn jugendjaren niet goed werden, ik kon een grote lijf voor jugend. Ik me jammer immer über jugend. Ik kon immer een hart voor jugend. En zo. En ik stel me voor de mensen die zijn ik word aangeworden dat die sehr lang dan vroeger of we worden jugendleraar zijn. En zo we gaan voor 3 jaar hebben we als jugendleraar gedaan. En daarmee denken we, wie van Bolivien hebben we niet zeer veel van de Bibel gehad. En de jugend wat we in de kerk hadden, die werden in de evangelische kerk afgewassen, die kan meer van de Bibel als zeer leraar. Dat ligt eigenlijk niet. En zo ik moest me zeer bemeen. Ik heb geleerd en je leest en je hoort en je studeert, dat ik wens met de Jugendhaupt kwam. En dan, du deed dan ook vielleicht te den reden, te de Jugendlichen zo? Ja. En zo wie waren er 2 paar lied. Dus een andere lied wat we waren, die waren jonger als we. En zo wat we deden, dus de andere lied, die deden de jugend aanleiden met spels en zingen. En ik en Martha, we deden met de geestelijke leer. En zo dat... Je moest je schaffen dat die nog komt. Ja, maar de andere richting die gleich wie. Maar dat, we hadden ook zei geschaft, dat we ook wat hadden, om die wat leren. Maar dat we ook een zeer goed voor ons. We waren voor 3 jaar wie we jugendleraar. En we waren allebei, we waren op arbeid, we waren ook geschafft met 40 tot 70 Stunden werk en dan nog 10 tot 20 Stunden. En de jugend, de werking eigenlijk, we zeer daar. En we met de tijd die ons thuisligt, die we meest ons uitgebrand, geestelijk gezegd. En zo we hielden op doormet. En op voets daarop, we onze kerk met een latere kerk weer, dat we de oudere jugend van 18 op. En dat hebben we voor de nächste 12 jaar, hebben we allemaal de jugend, allemaal Bibelstunde gedaan. Dat we wenn je arbeid, die kan zich zeer zijn. En de 2000 wordt ons als diaconlied gewählt. En de 2003 wordt mij als preger gewählt, met arbeid, niet als leidende preger. En een beetje een jaar later wordt mij als leidende preger gewählt aan onze kerk in Canada. En daar heb ik voor 7 jaar, wat ik daar gedaan heb. En nu meest 10 jaar en 1,5 jaar als missionair hier in Bolivie gedaan. Maar ik wil een geschichte wat ik vertellen, wo zich dat raam nam, en ook waar dat God einem wat leert. Ik wil ook waar ik wil leren te zijn, ik wil zeer klug geweest, maar dat weer niet de waarheid. De waarheid weer dat de Heilige Geest, de leert ons woord. We waren als leidende preger aan de kerk,
als gemeenteleiter, ik weer al een jaar gemeenteleiter geweest. En dat is al zijn, wie ben eerst voor 3 jaar jugendleider, 3 jaar diacoonlead. En nu ook al een beetje van een jaar als een preger. En nu nog een jaar later. We hebben maar eenmaal een andere groep. En dat weer van de oudere lead. En als ik wat langer weer, veel langer weer in het jaar geweest als wij. Die waren maar eenmaal ontevreden over mij en het werk. En ik wist niet wirklich, hoe ik damit zou omgaan. Zal ik mal een meeting krijgen en confronteren die Eva, en dan worden we ons allemaal durchdraschen. Maar ik voelde niet dat dat wordt uitgereden. Dat 4 stretsen, dat wordt niet houden. Nou, ik geloof niet dat ik genoeg woord uitkreeg. En dat 4 uitgereden. So, en we leiden de dag. Maar ik weet dat ik en Martha, wie bereden dan dit voor we het worden doen. We worden die ganz dag laten. Wir würden die nicht bohren. Was wir würden tun, ist, wir würden mit den jüngeren Menschen. Und, aber diese ältere, das wären die, was sein hat, das wären die Gemeindestandards. Und so, wir leiten die Tag und jingen nur die jüngsten Menschen in der Kirche, die wenig zu sein haben in der Kirche. Und so, wir arbeiten mit denen. So wat er passiert weer, na 5, 6, 7 jaar, nu weer deze jonge lied, wat die eerst allemaal niets te zijn hadden in het jaar, die weer nu ganz erwachsen, die wisten zich. En zo, deze ouderen wat de jen mee weer, die hadden niet meer, die dachten die hadden grote macht, en die hadden best niet meer macht. En dat wordt, we stelden dat ganze strijd, bloos door mij. Weet je wat gaat mij leert? Wir weten die Geschichte, wo de 4 waren Jakobus en Johannes, die worden wohl 4 aufschmieden. Nicht erste Johannes, die 4 Johannes. Johannes wordt de ganz jonge. Ja, die bereden zich, ze worden Jezus vragen, wanneer du in die Rechten kommen ist, wordt einer an seine rechte Hand zetten en einer wird sie an seine linke Hand zetten. En Jezus zei, an mijn recht ist das nicht so statt. Hij zegt, in de Welt, die zijn Herrscher. En mijn recht, dat is niet zo. Want du wirst groot zijn in mijn recht, dan word je de deiner zijn vallen. En zo, daarop heeft God me geleerd. Wat ik nu terugdenken doe, dat is de show, we moesten ons leren, die wat het niets te zijn hadden. De geringste mensen, en wat we in contact hebben, dat wir die, wat we denken, hebben ons doorgeleerd, wist ik niet, wat Lothar, dat hij me dat leren wil. En zo, ik ga nu, nadem, sehr interessant, wo Gott uns geführt hat. Und ich gleich das noch einmal, weil ich kann die geringsten Menschen dahin, dort hat er gelehrt. Das jetzt scheint. In Wirklichkeit würde was da sehen haben, wie dann die geringsten Menschen, die Menschen in der Übung, die geringsten Menschen sind, die dahin, dort jaft uns die geradste sehen, was wir können kriegen. Sehr schön zu hören von, wo je leven van zo wat truiet in een deins leven aangaan dat. Wanneer een persoon is wat zich voelt beroepen om God te dienen, wat moest je deze persoon van jou zeggen? Wel, ik weet dat mijn natuur heeft mij en was erin geholpen, heeft mij onder de trouble aangebracht. Maar wat immer du das, dat doe vom Horten. En dat doe vom Horten jaren. En wanneer du ook nog een Fehler merken das, doe dat vom Horten jaren en doe niet een onzijn andere persoon. Dat is slechter gezegd als je doen. Mij moesten naar gedreven worden. En zo, ik had die dat nu gezegd, die bruk dan nu niet naar gedreven worden. Okay. En zo, de mensen wat aan die leven aankomt, houdt zich gelijk, wo die wordt ongezien van andere mensen. En die doen met de dingen wat met Gottes woord bedienen, ik voor 14 nu nog helemaal naar Santa Cruz en go voor alle soorten kijken, voor alle soorten mensen, voor verschillende dingen, wat je niet alle vertellen, wat ik alles voor andere mensen kijken doe. En dat je schijnt. Dat is werkelijk een ding dat je schijnt. Dat je, ik krijg gerastelijk, zeer grote zin uit die dingen uit. Ik mocht die ook zijn wensen leven toehieren en ik mocht die vrouwen dat die dit programma kost meddelen, dat veel mensen dat ook zijn hier kennen. En nächstes Mal, waar we weer gaan met Bill zijn geschicht, dat is een ook zeer truiend kapitel, wo we over truie willen reden, wenn van jou als in de vrouw, Martha leider niet meer bij ons. Zo schalt nächstes Mal weer aan en voor nu gaat het zijn. Ciao, ciao. Ekran wordt in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.